De 950 chauffeurs van Klomp Groepsvervoer krijgen deze week nog het leren oermaken dat ze te goede hebben van het Gelderse taxibedrijf. Daarbij zit ik een protte Friese chauffeurs. Dat meldt het CNV. Ze hebben te jaren kregen van Klomp-directeur Johan van Praat. Die zei dat het uitkwam is met een nieuwe investeerder. 12 advocaten beginnen een stichting om skeerklemzaken in de Sociale Verzekeringsbank te bondelen. Kieter de meesten die uit saneerde PGB-budgetten betellen worden om voor oren te zwargen. De SVB maakt dat heel toermaatje, maar doet dat heel vaak te let of helemaal net. Surhuizen komt in actie voor een veiliger oerstekplak. Een pad van het dorp zit aan de ene kant van de drokke N358 en de squallen uit de andere kant. Ouders van de squalbaan vinden het vervelend dat haar net veilig oerstekken kennen en willen nou een fietstunnel onder de dik trog. In Yesterlittens wordt voor de zandje keer het Ierpenfries kampioenschap Jeu de Piloot houden. Deze keer doggen er 24 teams mee, aan de Belgische keersvariant. Het kampioenschap wordt het haast 2 weken. Alle jongen willen er 12 meer wedstrijden spelen op het dorpsplein van Yesterlittens. Joen heeft vandaag een soort bewolking. Het wordt 10 graden. Morgen een soort bewolking. De zin komt er wel bij. Het wordt droog. Temperatuur dan 18 graden en de westenwind is matig.